Het is een belangrijke irritatie van veel computergebruikers. Je zit op de bank, tv te kijken op je tablet. Dat gaat goed. Loop je naar de keuken, dan valt het signaal weg. Wifi is te zwak. Traag wifi, wat kun je daaraan doen? Ik heb 3 tips. De wifi-zender bij consumenten thuis zit in een draadloze router zoals deze, of in de modemrouter van de provider. Zet het apparaat eens rechtop om te kijken of dat verschil maakt. En verplaats hem ook een paar meter, als dat kan. Als er antennes aan zitten aan de router, draai er eens aan. Kijk of het effect heeft. Als de router in de meterkast staat, kan het verschil maken hem er eens buiten te zetten. Steeds kijk je of het wifi-signaal al genoeg is verbeterd. Nog geen succes? Je wifi-zender is dan te zwak om het hele huis van wifi te voorzien. Je kunt overwegen een wifi-repeater te kopen. Dat is een soort wifi-steunzender. Een wifi-repeater zoekt contact met de wifi-zender en straalt de eigen wifi-netwerk uit om op in te loggen. Je monteert hem bijvoorbeeld in de keuken. Voordelen van een wifi-repeater? Binnen een paar minuten heb je hem aan het werk als je met stopcontact prikt en de installatieaanwijzingen volgt. Nadelen heeft een wifi-repeater ook. De snelheid is niet al te hoog van de wifi en je moet hem niet te ver van de wifi-router afmonteren. Vanaf zo'n 70 euro heb je ook powerline-adapters die het stroomnet in huis gebruiken als computernetwerk. Sommige hebben een wifi-zender geïntegreerd. Deze wifi-zender levert altijd een hoge snelheid. Hoe werkt de techniek? De setjes bestaan altijd uit een moederadapter en een dochteradapter. In de dochteradapter zit de wifi-zender. De moederadapter installeer je in de buurt van de router of modemrouter. Je verbindt de 2 apparaten met een kabel. De dochteradapter prik je in het stopcontact in de kamer waar je een goede wifi-ontvangst wilt, bijvoorbeeld in de keuken. Druk op beide powerline-adapters op de beveiligingsknop om de verbinding tussen de 2 te versleutelen. De sleutel van het wifi-netwerk staat meestal op een sticker. Daarmee kun je op je nieuwe wifi-netwerk inloggen. Met de powerline-adapters met wifi heb je de duurste, maar waarschijnlijk wel meest effectieve oplossing voor betere wifi-ontvangst in huis. Op onze website vind je ook meer praktische tips om wifi te versnellen.